Right, is weer Mankas en MC Kino wat weer daar loopt. Dat is lekker. Ons is op die beach met mensen, ons is op die beach. Jullie kan zien. Mornings. Kijk, lekker mensen wat eraf, lekker mensen. En hier lupus. Mankas, you will have that day, me bro. Als een man wat mal is. Ons weet niet of hij mal is in mijn mensen, maar je kan zien aan mijn mensen, weet je of hij mal is of wat niet. Wat? Die man had hem weer lekker niet. Als weer zulke tijd. Kijk weer, hij mal eter. Ready for action. Ready for action. Mornings. En daar is nog een wat eraf. Een heerlijke ochtend. Jullie moeten toespannen. Dan kan hem inzoomen. Lekker hier. Lekker. Je kan zien. Zo. Lekker spannen, lekker. En hij gaat de scooter met mensen. Die beach is weer lekker, die beach. Ja, zij zal me nou anders, want zij is me nu zo. Hij loopt Mankas weer. Heerlijk vandaag, heerlijk. MC Kino, my cousin. Die man van die freestyle. Man van die freestyle. Ik ga met mensen. Je kan zien hier lopen spannen met mensen. Het is spannen, hulle loop. Jo, zo lekker ze water met mensen, Door die water is lekker met mensen, die water is baie lekker. Oké. Kijk nou. Als moest daarom na weekje buiten, hè? Als moest daarom na weekje buiten. Daarom na week. Kini, wat dat daar? Gaat je niks hebben die mensen? Ah, die man. Awi. Nog al foto's.
Dat is man kat, je gooit me uit ding moet amper vreek wie daar joh. Yo, sama-sama mooi trip kom hier. As je. Hoi, de mensen maar altijd hier gaan zitten. Hier zo. Je moet me